Daar zijn we weer. En ik sta hierbij. Let op. Ik sta hier lasjuich te maken. Doe even een stukje voor de vlog. Doe even een stukje voor de vlog. Nee, dan kieken. Nee, draag geen kieken. Nee, draag geen kieken. Ja, het is wel duidelijk hè, waar ik ben. Kijk, ik zal even proberen, want het is... Ik sta iets hoger als gemiddeld. Kijk eens wat een haal. En ik sta hier. Stel dich even voor. Iedereen kent dich, maar stel dich even voor. Goedendag, ik ben Stan Schmeet. En boer van de Rijksweg Noord. En vaste lasseur Vaste van deze wagen. Ik zal je even het ontwerp laten zien. Jos! Ja? Pak even het ontwerp van de wagen. Kijk, kijk, ik zal het even laten zien. Want achter me zussen de wagen. Kijk. Dit is wat ze tot nu toe hebben. Wat is de deadline? Zit ze een beetje op schema? Ja, zit voor op schema voor ons doen. Dat meent ze niet. Jawel. Voor normaal altijd wel. Zit ze hier fijn op een steiger? Ze zitten dus voor op schema. Ze zitten voor op schema. Hier voor ons doen wel, ja. Vertel even, gaat even de wagen terwijl het ontwerp net gehaald wordt. De bus stopt voor het eerst weer op de Rijksweg Noord. Oké. Dat uiteraard de naam. Nou, die verboeringen inderdaad, hè? Ja, met de lijn. Dus hebben we gezegd, de bus stopt weer bij ons. Dan maken we een grote bus met alles wat ermee te maken heeft. Top. En hoe zenig hier achter mij? Ik ben er. Kijk. Het heeft even geduurd, maar ik ben er. Voor de lui die hem niet kennen, Jos, stel dich even voor. Hoi, ik ben Jos Normans. Ik ben net zoals Stan Schmeet al, ja, Wie lang al? 24 jaar wagenboer. Mensen niet. Ja. Lui beneden reageren op een manier waarvan ze Nee, denken, dat is kwart. 24 jaar, 24 jaar, Ik weet je dat denk zeker? toch wel, om mee te liggen, toch wel een jurk of 12 al. Oké. Ja. En toen heb je hier bij dich. Ik heb de tekening metgenomen. Hij heeft de tekeningen. Terwijl ik me hier nonchalant vasthoud aan een steigerpiep. Zo Dit moet ik is op- de tekening. Wacht, zal ik even Dan moet ze bril laten afzetten, zien, hè? want anders zie ik het zelf niet. Dit is de tekening op een van de vergaderingen, een foto. Chic. Daar zit ze eigenlijk ja, nog vrij weinig op. Ja. Het moet nog allemaal ingekleurd. Dus ja, de meters erop staan dat het 15 meter is. Maar 15 mag dat wel. ja, maar Ik ja, heb wij het maken betrouwbare bronnen gehoord dat 14 de max is eigenlijk. nou ja, dat van ons is 15,5 meter. Kijk, dat mag eigenlijk niet, maar Ik zeg het niet op de comité. En de heb ze nog een kleurenvariant bij? ja, dat heb ik ook. Kijk, dit is, hierop kunt ze echt zien dat het, Komt dit op social media? Want dat Dit- is eigenlijk niet de bedoeling. dit komt op sociale media en ik heb Sociale juist media. gehoord dat dat gewoon kent. Oké. Van de andere Jos, ze kent toch wel hè? Ja, dan gaat voor Jos gewoon de show. Ik zal het verder afdoen, dus is het niet goed. Heet je het? Schoon hè? Dus, Ja, dan hebben we dat weer af. wie eraf, sorry, ik ben niet van hier. Dit was hier dus, de kop. Dat is dus dit ding. En dan ga je En dan de- omhoog, 2,5 meter. En de rest was hier dus. Kijk, Dat is nu. Dat zijn allemaal stangstjes. kijk, veer staan nu. Veer staan nu hier. U bevindt zich Hier. U Kijk. bevindt zich hier. hier. Hier, sorry. Jongen. Verjaardagstip voor hem heb een zittische woordenboek. Nou ja, goed. Ja, dat ziet er leuk uit. Ja? En nu natuurlijk hè, de echte vraag. Hè. Je maakt allebei nog kans. Maar heb je nog een Prinsendraam of niet? Ik ga er wel niet meer, misschien bejaarden. Wacht even, we gaan even een verdieping omleeg. Wat zei ze Sophie? Bejaarde prins in de benje. Maar ik ken het Sterke Ik concurrentie. ben nooit kijk ik een van de zeggen. buurt Rijksweg Noord geweest, dus wij weten. Ja, ik weet het wel niet. Ja, Luc, je ziet het. Denk ze nu bij zichzelf. Dit is helemaal fantastisch. Gewoon 5 meter hoog. Op een stieger staan. Dan denk ze, dit is helemaal mijn ding. Dan kom plekken. Wat is het adres van hier? Dat weet je toe. Nee, dat weet ik niet. Ja, ik kom hier al jaren, ik weet het de rest niet. Fietserpaard 111. Fischerpaard 111. Top. Jongens, de groeten. Zeg even hoi. Hoi! Hoi. Hoi. Sloot er af met een stukje laswerk.
En ik ga erin zonder dat je de schade gedaan. Nee, denk ik, ja. Nee, denk